Hallo Hilversum, hier zijn we weer met het gesprek met de burgemeester. We gaan het vandaag hebben onder meer over vrijwillige vuurwerkzones, die dan vrij zijn, het Metropolenkerst. Maar we beginnen met de MH17. Burgemeester, allereerst dank dat u er weer bent. We zitten hier met een reden, bewust. Vanmorgen is er weer herdacht. Wat voor dag is dit eigenlijk, die 17 juli, voor u in Hilversum? Ja, je zou denken als het een tijdje geleden is, zoals nu, 4 jaar geleden, dat het wel een keer wat wegzakt. Maar dat is toch iets wat niet bij mij gebeurt. En ik zie vanmorgen aan de herdenking dat het bij heel veel mensen niet zo is. Zeker bij de nabestaanden natuurlijk niet. Het blijft toch een hele bijzondere dag. Vooral als hij lijkt op die dag van 4 jaar geleden, ook prachtig weer. Maar eindigt natuurlijk in een geweldige climax. En dat gevoel, dat draagt die hele dag mee eigenlijk. En het wordt niet minder. Nee, dat viel mij vanmorgen ook op. Ik was er ook bij de bijeenkomst. Ja. En, ja, het was toch, mensen waren toch steeds aangeslagen en triest. En dat is ook wel begrijpelijk. Nou ja, ook door de hoeveelheid. Hè. Als je dan de namen weer voorleest. 15 mensen, waaronder bijna de helft kinderen, jonge mensen. Ja, dat komt toch heel diep binnen. En dat merk je ook aan de nabestaanden die daar toch ook nog elke dag mee opstaan en mee naar bed gaan met die ellende. Dus ik denk dat het goed is dat we het doen elk jaar. En Hilversum heeft ook zijn eigen speciale herdenkingsmonument nu. Wat natuurlijk ook nog prachtig is. En dat zeggen ook de mensen steeds. Het is intiem, het is niet te groot. Het is persoonlijk, het is prachtig gemaakt. Er zit een geweldig mooi idee achter. De 15 slachtoffers. En die zonnebloemen, dat is natuurlijk het symbool van de hoop geworden. Of het symbool van de herdenking voor Hilversum. En dat is ook nationaal nu. Nu wij spreken is de herdenking in 5 huizen en daar staan ook zonnebloemen en dat vind ik mooi dat dat overgenomen is. U heeft vanmorgen ook gesproken en daarmee heeft u ook dat toch wel een beetje geuit dat u boos bent op de Amerikaanse president. Is er niet zo heel veel voor nodig, maar in dit geval had het een hele specifieke reden. Kunt u uitleggen wat u precies gezegd heeft en waarom? Ik vind het teleurstellend dat als dan de twee grootste leiders van de wereld elkaar ontmoeten en het duidelijk is dat dit een onderwerp is wat nog niet afgerond is, omdat het niet duidelijk is of de Russen nou hun verantwoordelijkheid hier nemen. En Trump met name gevraagd is van stel het aan de orde, dat hij daar helemaal niet op terugkomt. Door Rutte toch? Ja, door Rutte, maar ook door meer mensen, door meer ministers van Buitenlandse Zaken die ook vorige week hebben opgeroepen dat hij dat aan de orde moet stellen. En Poetin doet natuurlijk net of hij gek is, dat doet hij altijd. Maar in dit concrete geval, waar voor nabestaanden heel belangrijk is om nu echt een keer de helderheid te hebben dat de Russen hier verantwoordelijk voor zijn, wat uit alle onderzoeken blijkt. De feiten spreken elkaar niet tegen. Dan vind ik het heel teleurstellend dat dat niet kan, dat dat toch op dat niveau niet afdwingbaar is. Is dat ook wat u vaak te horen krijgt van nabestaanden? Want ik neem aan dat u nog gewoon op enige basis contact met hen heeft. Ik heb al eerder gezegd, ook bij de opening van het museum van het Beeld en Geluid, waar 298.000 kraanvogeltjes zijn geland in Hilversum, wat een prachtige tentoonstelling is. Daar heb ik ook gezegd, de nabestaanden hebben het nodig om hun verdriet ook een plaats te geven en om het noodlot te aanvaarden. Dat ze weten dat het waardoor het komt. Ik kan me dat zo goed voorstellen. Als je je eigen kind verliest of je hele familie kwijt bent, dat dat dan toch het minste is wat je kan doen. Ja. En dat is die medemenselijkheid, dat is eigenlijk een oproep die ik alleen maar gedaan heb, die wordt dus niet verstaan door de hoogste, grootste leiders van de wereld en die moeten juist het voorbeeld geven. En als ze dat dan niet doen, dan ben ik daar boos over en dan ben ik teleurgesteld en dat doe ik namens de nabestaanden. Ja. Maar dat is dus ook wel wat u hoort van nabestaanden, van we willen gewoon horen dat het zeker zo is, van wat eigenlijk al duidelijk is. Ja. Dat Rusland achter die... Ja. U noemde het net al, de expositie in Beeld en Geluid. U heeft die zondag geopend, de kraanvogels. The Room of Hope heet het, als ik het goed heb. Waarom zouden mensen daar naartoe moeten? Omdat het heel mooi symboliseert wat die ramp eigenlijk veroorzaakt. En dat je, The Room of Hope, het is een Japanse traditie om kraanvogels, dat staat voor vrede en voor rechtvaardigheid en voor medemenselijkheid. En elke slachtoffer, 298, hebben er 1000 gekregen. Ze zijn blijkbaar heel makkelijk te vouwen. Mij is het nog geen enkele gelukt. Maar kinderen, ook hier in Hilversum, scholieren, die hebben zich erop gestort. En het is de hoeveelheid ook van de kraanvogels die daar toonbaar zijn. Ze hangen daar ook prachtig in dat gebouw van de Beeld en Geluid. Het is echt de moeite waard.
En fijn dat het in Hilversum nu geland is. En, ja, het komt uit Emmen, geloof ik. Het komt uit Emmen, daar was de initiatiefneemster. Nou, misschien dat het mogelijk is om dat in Eindhoven volgend jaar voor te zetten. Omdat Eindhoven natuurlijk ook een belangrijke plaats is geweest waar de eerste kisten zijn aangekomen. Dan gaan we het over iets heel anders hebben. Een beetje een raar bruggetje, maar er komen ook vrijwillige vuurwerkvrije zones in Hilversum. Zijn er al aanmeldingen voor? Vorige week nog niet, begreep ik. Maar... Nee, dat gaat niet zo snel. Ik denk dat we dat eens even goed moeten voorbereiden. Dat na de zomer, in september, gaan we hier en daar wat buurtpeilingen houden. En dan komt dat vanzelf wel goed, denk ik. Dan ontstaan er kleine concentraties van buurten, van straten, waar mensen echt zeggen, we zijn er klaar mee met dat vuurwerk. En wij gaan zorgen dat dat in onze directe leefomgeving niet meer gebeurt, zodat we er geen last meer van hebben. Ja, dat vraagt wel van de mensen natuurlijk wel dat ze elkaar in de gaten houden. Ja, want het gaat om een experiment. In Den Haag is het afgelopen jaar gebeurd. Ja. Dat was een succes. Ja. Waarom zou het in Hilversum ook succesvol kunnen zijn? Nou, omdat Hilversumse bevolking al heel vaak ook aan mij heeft kenbaar gemaakt dat ze er, dat sommige, ik zeg niet overal. Kijk, Leiden gaat het nog radicaler doen. Die gaat Leiden op termijn, ik geloof dat ze daar een termijn van 4 jaar voor hebben. Ja. Om dat vuurwerk vrij te maken. Nou, dat is mijn voorstel nog niet. Maar ik wil het eigenlijk kijken, ik wil het gewoon testen in de praktijk of het op deze manier kan. En dan wordt het misschien toch een olievlek. Maar goed, we hebben de hulp van het kabinet nodig, dat heb ik de vorige keer ook gezegd. Ja. Zij moeten een keer het besluit nemen om dat knalvuurwerk te verbieden. Pas dan kan je echt gaan bouwen aan een vuurwerkloze steden of dorpen. En zolang dat er nog niet is, gaan we het op deze manier gewoon experimenteren. Ja, wat mij intrigeerde in het experiment is dat het ook, je moet het met de bewoners zelf zien te rooien, op te lossen of wat voor term je er ook aan wil geven. En ik zou bijna willen zeggen, naast politiek is vuurwerk ook wel een aardige splijts van. Ja. Gezien de reacties op social media, om al gewoon überhaupt die u ook heeft gekregen. Want zodra u iets zegt over vuurwerk, gaan mensen los. Dus hoe gaat dat dan in de wijk dat moeten we ervaren. Zonder handhaving. Extra handhaving. Zonder politie en boa's. Ja. Mensen moeten het zelf doen. Ja, dat gaan we ervaren. Misschien zeggen we in januari volgend jaar, dat werkt niet in Hilversum. Kan heel goed. Het werkt in Den Haag wel. En ik ben optimistisch. En op het moment dat buurten zich kandideren daarvoor via peiling of god weet hoe we dat gaan doen, dan ga ik ook met die mensen praten. Dan ga ik kijken wat we nog kunnen betekenen in de voorbereiding daar naartoe. Mm-hmm. En dan hoop ik dat ze het voor elkaar krijgen. Want wat zou je kunnen betekenen dan in de voorbereiding? Ik bedoel, je kan dingen wel in de stijger zetten. Nou, je kan natuurlijk met WhatsApps werken in ieder geval. Je kan ook nog wel wat... misschien dat we hier en daar wat centraal vuurwerk toch doen. Dat mensen toch het gevoel hebben, we doen wel wat aan vuurwerk, maar wel gecontroleerd. Nou ja, dan moeten we in al een gesprek met die mensen moeten we dat bepalen. Vaak is het toch lastig. Hè? Mensen zijn een beetje in feeststemming. Er zit wat drank in, champagne, mensen gaan naar buiten. Ja, mensen vinden het ook een soort van recht dat ze hebben om vuurwerk af te mogen steken. Als dat de meerderheid in zo'n buurt is, dan gaat het daar niet lukken. Nee, dat staat vast. Maar als de meerderheid anders gezind is, waar ik op gok, dan gaat het wel lukken. Mm-hmm. En als het nou fout gaat, het is een als-nou vraag, maar... Dan gaan we weer iets anders proberen. Maar is het dan gewoon in die avond gewoon politie bellen? Gewoon normale procedure? Ja, dan is het gewoon de brandweer en de politie staan klaar om brandjes te blussen, letterlijk, of anderszins te hulp te komen. Geef het even ruimte, zou ik zeggen. Gaan we doen. Even ruimte geven. Het Metropoolorkest, die krijgt wat meer financiële ruimte als het aan de gemeente ligt, heb ik begrepen. Ja. Want, Is een motie aangenomen inderdaad. Motie aangenomen, unaniem aanvaard, als ik het goed zeg. Prachtig pleidooi van de nieuwe D66-woordvoerster. Marijke Groes, met SZ. Ja. Waarom doet de gemeente dit? Want u bent er ook voorstander van. Zeker, maar ook omdat de minister heeft gezegd, mevrouw van Engelshoven, dat zij best wil helpen om die 3 miljoen, is het geloof ik het totale bedrag voor de komende jaren, dat ze tekort komen, dat ze daar best aan wil meedragen. Maar dat ook de gemeente of de regio, ook nog wel interessant, waar de metropool gevestigd is, dat die dan mee moet betalen. Nou, dat vind ik terecht. Dat is ook een soort wederkerigheid. En we hebben met de Metropoolorkest in Gersheim ook in gesprek dat ze hun zichtbaarheid moeten vergroten. Dus we gaan toch hier en daar, wat we met Radio Philharmonie al doen, gaan we ook het Metropoolorkest toch wat meer zichtbaar maken in de stad, in het dorp. En deze motie vraagt nu om een bepaalde financiële bijdrage. Nou, die gaan we sowieso doen, maar er zal denk ik nog wat meer geld over tafel moeten. Ja, dat denk ik ook. Want we gaan ook kijken of we de regio een verzoek kunnen doen daarop. En dan moeten we het langzamerhand bouwwerkje gaan maken.
Het lijkt me nog wel, want er moeten eerst gesprekken worden gevoerd met onder meer de minister en ook binnen de regio. En daarvan is afhankelijk van hoe de financiële afwikkeling is, toch? Of de regio. Ja, nou, die gesprekken zijn al gevoerd. En de minister heeft gezegd, ik wil meebetalen, maar u moet echt ook een substantiële bijdrage leveren. Nou, ik denk dat het bedrag wat nu de Raad van Hilversum in zijn hoofd heeft, dat onvoldoende is om het rond te krijgen. Ja, want in de motie staat als voorbeeld, als ik het goed zeg, een euro per inwoner. Ja. Dan zou je nu op 90, bijna 90.000 euro komen, op 162 euro naast, kun je goed terug. En dan drie jaar lang. Ja, drie jaar lang. Dus heb je een tonnetje of drie. Nou, dat is een aardig begin, maar niet genoeg. Nee, zeker niet als het 3 miljoen is. Ja. En de wederkerigheid zit hem dan ook in dat zij wat meer naar buiten tonen. Ja, daar zijn ze ook toe bereid, want ik heb natuurlijk ook contact gehad met Metropool Orkest. Ze zijn toch ook al onderdeel van de Duurlijk in Concert? Ja. Dus dat soort dingen wordt dan meer van ze verwacht. Ja, maar dat is één keer per jaar. Dat kan vaker. Ja, dat klopt. Ja, dat is gewoon een aardig feestje, de Duurlijk in Concert. Kan vaker. Om over geld. Moet als vaker. Als we het over geld hebben. Ja. De vakantie staat bijna voor de deur. Voor de meeste mensen. Ik weet niet of u nog op vakantie gaat, maar heeft u nog een vakantieuitsmijter om dit seizoen... Ja, je hoeft eigenlijk nergens meer heen als je dit weer hebt. Hè. We zitten hier in 30 graden te smoren. En ik geloof dat het volgende week 40 graden wordt. Dus je hoeft niet meer naar Marokko om een zonnetje op je bolletje te krijgen. Dus dit is... Nee, het is goed dat we dit gesprek volgende week niet voeren. Anders hadden we in het zwembroek moeten doen. Marokko aan de hei. Ja. Marokko aan de hei. Ik blijf dichtbij. Ik blijf in de buurt. Goed. Goed om te weten. Dank u wel. Graag gedaan. En een mooie zomer. U ook. Dank en wij wel. Wensen u ook een hele mooie zomer toe. Dank u wel voor het kijken. En tot de volgende keer.